die Sonja? Op een zorgboerderij in Eend. En wat doet ze hier? Vooral met heel veel met de koeien bezig, scheren, borstelen, schoonmaken, dingen aanleren. Dit is wel die grote vrouw, nog net? Ja, Romka. Er is geen probleem mee dat hij wel grut is. Nee. Ik ben het enige die het doet. Hij accepteert niet iedereen. Nee? Wat heeft er dan met mij wat de oren net aan? Ik ga vanaf zijn geboorte altijd iedere dag met hem om. 6 jaar. Ja, het is best wel speciaal. Sonja kent er gewoon alles mee. Ja, die kou ik nou. Dan gaat ze nog zo opdukken. Zo, zet ze er weer op. Zo. Ze had er wel eens op laten sliepen. Ja. Ze is er altijd, de hele dag is ze met de kei bezig als ze hier is. En die beesten zijn haar wend. Ja, dat gebeurt bij ons net. Ik ben er ook wel eens een beetje bang voor geweest. Maar Sonja, die helpt me dan. En ze gebeurt niks, ik ben erbij. Dan gebeurt er niks. Nou, en dat geloof ik dan ook. En dan gaat het ook goed. Oh. Nee, nee. Blijf liggen, schat. Nee, wil niet liggen. Hij heeft het meest hinders. Oh ja. Dat is wat meest mooi. Maar Sonja het minst. Ja, die is echt bij de kei te vinden. 3 jaar geleden is mijn man overleden en die was boer. En die was Erik boer. En die heeft zo vol in elkaar. En ja, Sonja en Reinder, dat klikte nogal. En daarom is hij altijd bij de kei en dat is zo blauw. En ja, hij is dan 3 jaar geleden overleden, maar Sonja die had het gewoon overgenomen. Alles wat Reinder ding skeren en alles, denk ik, heel soort samen. En dat Sonja hier alles alleen nog wat met de kei te maken had. Dat is wel heel bijzonder dan. Ja. Paarden doen alles wat je wil. En deze hebben tenminste een kop erop. Als ze niet willen, dan doen ze het niet. Dat past wel bij die. Ja. Ja.